Vandaag is het 6 januari, drie koningen. Het wordt nu echt tijd om je kerstboom op te ruimen. Want nu is echt kerstmis voorbij. En we zijn alweer 6 dagen in het nieuwe jaar. We kunnen dat even tekenen, de kerstboom de deur uit. Maar laten we gewoon ook drie koningen tekenen. Het is tenslotte drie koningen. Teken je mee? Ja, de kerstboom de deur uit. Nou, laten we dat dan eens even tekenen. Drie koningen. Misschien moeten we ook gewoon zomaar eventjes die drie koningen tekenen. Want ja, kerstboom de deur uit. Ja, het is wel leuk. Leuk tekeningetje zo, maar... Ja... Of iedereen dan begrijpt dat je drie koningen bedoelt... Dus laten we ze ook maar eventjes de drie koningen tekenen. Nou ja, dit is in ieder geval, hup, kerstboom de deur uit. De deur zelf nog even tekenen misschien, erachter. Even kijken. Ik heb wel eens beter een deur getekend. Misschien dat het zo wat duidelijker wordt. Misschien nog een raampje in die deur. Nou, het wordt eigenlijk alleen onduidelijker nu. Maar goed. Laten we maar even de drie koningen gaan tekenen. Want dit maakt het niet echt duidelijker. Zie ik zo bij de drie koningen. Drie koningen. Het zijn... Drie verschillende koningen natuurlijk, hè. Laten we eerst eens beginnen met een drie verschillende gezichten te tekenen. Ik denk wel dat ze alle drie een baard hadden. Zo. Even kijken. Zoiets. Zo. Ja, dan een mooie kroon op. En ze hadden gewaden aan, denk ik, hè? Zo. Ze hadden natuurlijk ook nog een cadeautje bij. Dat heeft hij hier een beetje achter zijn baard verstopt. Het cadeautje hebben we natuurlijk al eens getekend. Zo. Hij staat vast, hè, dat cadeautje. Lang gewaad. Onder heeft hij weer een lange jurk aan. Met mooie versiersels er zo op. Denk ik dan. Het is een koning dus. Laten we hem wel een beetje netjes aankleden. Met die mantel ook mooie versiersels. Misschien wel bloemen. Wie zal het zeggen? In het oosten hebben ze vast ook wel bloemen. Nou, koning 1. Ik vind hem best wel goed gelukt zo. Heeft hij nog voeten? Ja, die kunnen we nog zo wel ondertekenen. Koning 1. Vind ik wel leuk. Koning 2, die gaan we er gewoon naast tekenen. Die heeft een wat rechtere neus, zo. Ook van diezelfde soort ogen. Nou, die heeft ook een baard. Zo. Die heeft een beetje een pony. En ook iets van een kroon op, zo.
Zo. Meer een streepjes baard, zo. En een vrolijke pia, zie je dat? Zo. Die heeft wat meer een hoofdsluier, zeg maar. En een misschien een sharp. Zo. Zo. Ik vind het ook wel een leuke koning. Nou, en dan nog een koning. Ik krijg even een dopneusje. Ook een baardje. Zo. Ziet er net wat anders uit weer. Ze kwamen uit het oosten, dus laten we die eens een toeband geven zo. Op zijn hoofd. En ook een soort cape aan. Ook een cadeautje vast. Zo. Ik vind dat we eigenlijk zo'n hele leuke koning hebben. Ja. Zou nog een kameel bij kunnen tekenen, zo. Hoe ziet de kameel er ook weer uit? Dat is een goede vraag. Is dat zoiets? Ik weet het echt niet. Zo. Is dit meer een lama? Nou ja. Ik weet het niet. Goed, het zijn drie koningen. Laten we het daar even bij houden. Misschien komt die kameel later nog wel eens een keer aan bod. Voor nu de drie koningen. Schaduwtje erbij. En we hebben de drie koningen. En ook hier kan je natuurlijk weer mee gaan variëren. Geef ze eens andere kleden aan. Doe ze een andere baard. Deze heeft een ringbaardje. Deze heeft een grote volle baard. Je kan ze natuurlijk ook verschillende kleuren geven. Een witte baard, bruine baard, zwarte baard. Je kan nog dingen erbij tekenen op het hoofd. Een veer, weet ik veel wat. Hier een veer. Ga lekker mee aan de slag. Dan zie ik je morgen in de volgende video.